Kaartspel in het Papiaments. Ja, dit zijn de Douche cards. En het kaartspel kun je spelen in Papiamento, Nederlands, Engels en Spaans. Alles staat vertaald, dus je hoeft niet perfect Papiamento te spreken om hier mee te kunnen doen. Zo werkt het spelletje. Van 3 tot 6 spelers. 1 persoon is de quizmaster en leest de vraag voor, of de zin voor. En de rest van de spelers kiezen het beste of grappigste antwoord. De vraagkaart wordt voorgelezen door de quizmaster en in dit geval is het Ora mi tin tempo liber mita. Als ik vrije tijd heb, dan. Nu zien we wat speler 1 heeft en ook wat speler 2 heeft. Un cacalaca de baño, compra klein bonaire, compra trucchi pampa miso, mi bolo di cumpleaños of e bota di rom in je vriezer. Speler 2 kiest een kaart, speler 1 ook. Zodra deze klaar zijn, worden deze aan de quizmaster gegeven. Ondersteboven natuurlijk. De quizmaster leest de vraagkaart en dan de antwoorden erbij en kiest gewoon wat hij of zij de leukste kaart vindt. Daarna krijgt de persoon die deze kaart had een puntje. Als je 5 punten verzameld hebt, dan heb je gewonnen. Als je tot hier hebt gekeken, schrijf dan het woord Douche cards in de comments om kans te maken op een giveaway gratis Douche card set. Ajo!